chef Van Oekel. Opgeleid als kapper en het theater gestart als operazanger, maar landelijk bekend geworden als tragi-komische televisieheld. Dolf Brouwers, alias chef Van Oekel. Vandaag overleed hij, 85 jaar oud, in zijn woonplaats Den Haag. VPRO-televisiemaker Wim T. Schippers maakte in de jaren 70 van chef Van Oekel een echte cultfiguur door hem te laten optreden in programma's als de Fred Haché-show, de Barend Servet-show, Van Oekels Discohoek en Waldolala. Maar gaandeweg overschaduwde de schepping zijn schepper en vervreemde chef Van Oekel ook van zijn bedenker Wim T. Schippers. De twee bevochten elkaar zelfs voor de rechter met als inzet de rechten en dus de inkomsten van de figuur Van Oekel. Ach, pardon, Reeds. Nu ben ik iets te ver gegaan, chef. Snel hulp halen is geboden. Een unieke persoonlijkheid op televisie. En niet iedereen hield ervan, denk ik. Maar bepaalde uitdrukkingen van wie is u? Hoe lang hebben mensen dat niet op straat geroepen? Wordt het toch nog gezellig. Hij had zo zijn eigen stijl. Ik vind het een unieke man. Die begon als kapper, maar ook operazanger was. En hij heeft gedanst en als conferencier gewerkt. En, ja. Zie je wel, het is allemaal begonnen. Wat heb ik toch een afgrijzelijk leven. Dat heb je er al van. Hier, kan mij dat verrotten. Zeg, had u niet even op mij kunnen wachten? Als ik hem gewoon s'avonds wel eens opbelde voor de een of andere klusje of zo. Het was altijd, was het die entertainer. Altijd als de dood dat je niet geëntertaind werd. Als zat hij hier alleen, of tenminste ik heb dan hier niet met hem opgenomen. Maar als zat je alleen in de studio, dan was hij nog constant bezig. Om je aan het lachen te krijgen. En dat is hem echt gelukt ook. Is dat niet vermoeiend, die grapdwang? Ja, dat is van een heleboel mensen vermoeiend. Maar toevallig van hem niet. En ik denk ook dat het, je moet heel eerlijk zijn, het is natuurlijk of je bent een totale Van Oekel-fan, of je bent het helemaal niet. Ik denk niet dat er een tussenweg is. Aha! Daar is er iets! Hartelijk welkom in onze show, juffrouw Sint-Klaar. Hallo. Dag Donna, jij hier? Wat een verrassing! En wie is dat daar? En ik weet ook nog in het Rijksmuseum, opening van een of andere tentoonstelling, daar stond Dolf bovenaan de trap met naast zich Wim T. Schippers naar toespraken te luisteren. En daar stond een tafel met 100 lege koffiekopjes. En Wim zei tegen hem, jij durft die tafel niet een setje te geven van de trap af. Hij zei, Dolf, nee, dat natuurlijk doe ik niet. Nee, zei Wim, dat durf je niet. Nou, ik durf het wel. Nee, je durft niet, je bent gewoon laf. En die stond net zo lang uit te dagen, totdat Dolf inderdaad de tafel een duwtje gaf en daar 100 kopjes koffie zo van de trap af denderde. En toen Dolf omkeek, stond Wim al ergens anders. Vroeger vielen er gaten in mijn sokken, maar die waren te stoppen. Tegenwoordig vallen er gaten in mijn geheugen, maar die zijn niet meer te stoppen. En als toetje gaan alle band, slappe thee en vruchten ijsjes, lendenlappen met vele radijsjes, gebraden haan in druipend fruit, koffie toe en dan naar bed. Uitstalen heeft hij totaal cadeau gekregen. Ik bedoel, hij kan de naambordjes op een deur oplezen en ja, je gaat onderuit. Want hij legt overal die dubbele bodem en die merkwaardige humor in. Maar die heeft hij cadeau gehad, daar heeft hij niet naar gezocht. En dat was al voor de periode Wim T. Schippers? Nou, daar ken ik hem niet van, maar ik heb het gevoel dat dat is natuurlijk ook de het heel belangrijk van casting, dat je de man vindt die je ergens verzoekt. En ik denk dat dit gewoon voor 100% geklikt heeft. Don't you
Wat is dat nou weer? Wie komt er met zo'n wazige zanger aan kakken? Ja, weet ik het. Dat is de hit van Gerda van Houten. Een Sjaak's plafond. Maar het is al afgelopen hoor. Jakkes plafond? Smeer hem! En doe dat voortaan in toppop! Waarom is hij gebrouilleerd geraakt met zijn geestelijke uitvinder, zijn geestelijke vader? Wim T. Schippers. Dat is gekomen toen de stripboeken uitkwamen, Chef van Oekel. Ik denk nog steeds dat Wim de figuur Chef van Oekel heeft bedacht. En dat Dolf daar zijn invulling aan heeft gegeven. Maar Wim schreef alle teksten. En toen kwamen die stripboeken uit. En Dolf vond dat hij ook recht had op een deel van dat geld. Want het was natuurlijk zijn persoon. Ja, dat is helaas misgelopen. Hij wilde ook nooit meer Chef van Oekel zijn. Hoewel Chef van Oekel en Dolf Brouwers door elkaar liepen bij hem. En hier is hij dan natuurlijk. Nou, jouw bokaal. Oh, dat is geweldig. Je bent nummer 1 geworden, zoals ik juist zei, in de poll. Ja, dat weet ik ook wel. Dat had ik in Muziek Express al eens gelezen. Wat een succes, Rits. Ga het heen zonder een zoen. Wie het noodlot zal het moeten. Kan het morgen niet meer doen. Ga nooit weg zonder te praten, dat doet soms een hart zo pijn. Wat je 's morgens hebt verlaten, kan er 's avonds niet meer zijn. Nou wat. Ja, Evert, zo is het wel weer genoeg. Voor hij in de huid van Chef van Oekel verdween, had Dolf Brouwers succes met het lied Eens zal de Betuwe in bloei weer staan. De laatste jaren keerde hij een beetje terug naar dit werk. Hij nam als Dolf Brouwers een cd op met 52 nostalgische liedjes. Maar voor het publiek bleef hij Chef van Oekel.